De bal komt dit weekend net op een middenstip bij tal van amateurclubs in ons provincie. Dantemadiel, Menamradiel, Lemsterlaan en Skasterlaan halen onjoen dat het net vertrouwd is om te voetballen in haar gemeente. In Damwoudt bij Broekster Boys stien dit weekend zo'n 12 wedstrijden op het programma. Maar ze binnen alle keren skrast. Nou, je hebt al een plakje waar zegt van dit is gewoon hartstikke slecht. En dit is uw trainingsveld. Nou, dat hebben ze vorige week prikt, omdat het eigenlijk in de planning lag. Dan hebben ze de gras omheen, omdat dat het dan meer groeien kan. Ja, dat hier nooit matten. Het trainingsveld is eigenlijk naar de knappen op dit moment. Ze hebben daarna weer rollen om het weer goed te maken, maar er moet nog wetter op komen. Want ik snap zo wel, als die hier op voetbal ingost en dan zit hij maar een nop in, dan hebben we blessures. Het kan even niet anders. We hebben dit besluit genomen. Ook in omliggende gemeenten hebben ze dat gedaan. En ja, we hebben gewoon in deze regio de afgelopen weken heel erg weinig regen gehad. En nou, dat wreekt zich op dit moment. In de gemeente Dantemadiel worden de velden bij alle 6 voetbalclubs de komende dagen wierd spuiten. Bij Broekster Boys willen ze maar wat graag de voetbalsquad onderbieden om een lekker potje te voetballen. Want uitstel betekent vertraging en dus financiële skeer. Nou, het is erg vervelend voor de club. Het is zowel sportief als financieel is het een drama voor ons. Ja, sportief zien we natuurlijk omdat de jongens al in voetbal willen. Vorige week zouden wij een toernooi hier hadden. Nou, dat is net teruggegaan. Nou, dat scheelt toch gauw €2000. We praten hier over zandgrond. Dat betekent dat het op het laatst ook echt heel snel gaat. En toen op een gegeven moment de inspectieronde weer gemaakt hadden, kwamen we tot de conclusie dat het echt niet kon. Dus het is ook een preventief besluit dat de velden niet verder kapot getrapt worden, zeg maar. Want met deze droogte gaat het gewoon heel snel. Takum wiekes jocht de gemeente Dantemadiel op een nij naar de kwaliteit van de velden.